Ja, we zijn net aangekomen op Diana strand. Ik ga nu even die drone vliegen. En kijken of ik een zeeschildpad kan vinden. Daarna komen we terug tegen 6:15. Gaan we even eten in de boot en dan gaan we weer zoeken naar zeeschildpad. Ga je het om? Yes! Thank you. Kijk, ik kan korting altijd hè? Ja, ik kan het. Yes. Je display is uit hè? Display is uit. Ja, wat film door? Gaat ze door hè? Alright. Oké. Gaan we het maken. Of waar gaan we nou? Nu is het op afstand 450 meter, hoogte 230. Ja, mashallah. Zijn point of view is dit. Ja, het blijkt dat er een nestje is dat uitkomt. Hopelijk vinden we het. We zijn het nu even aan het zoeken. Hier ook. Hier ook? Ja, hier. Hier waren ze. Nog niet aanraken, maar kijk. Daar is er Hey, ook. kijk. Ja hoor, wij hebben ze eerst gevonden. Daar is er nog meer. Daar aan die kant ook in. Even kijken. Ga je verder halen? Ja, ga Oh, het moet aan de andere kant. de andere kant staan, ja. Oeps, hop. Sorry. Is je? Ja. Oké, ga je niet aan pakken en naar water? Daniel! Daniel. Voor vast, ja zo. Van hier moeten jullie kijken. Oké, dat doe ik nog maar op. Make this machine open. Van hier moeten jullie kijken. Daniel. Hey, what's up, man? Hoe is het? Ik heb een leuke situatie hier. Deze zijn pas uitgekomen. Echt zo kuil. Als er 2 zijn die je ziet, dan zijn er honderden die je niet ziet. Maar hoe komen ze hier uit? Eventueel moeten ze ergens graven. Met elkaar kontje. Maar ze graven zelf dan Yes. het tunnel naar buiten. Yes. Maar wat dit ook kan betekenen, is dat dit de laatste zijn die uit zijn gekomen. Als ze met z'n allen pas uitkomen, dan kunnen ze nog makkelijk naar de oppervlakte gaan. Zo niet, zijn de laatste een beetje vast in een tunnel. En dan zijn ze heel vaak makkelijk prooi voor dingen zoals spookkrabben. Zeker? Nee. Oké, hier kan je nog niet bepalen of het gaat om een mannetje of een vrouwtje. Maar naarmate ze ouder worden, krijgen de mannetjes klauwen op hun voorflippers. En de mannetjes krijgen ook een groot of een langere staart. Die hoort bij een kloak. En als die eenmaal ouder worden, dan kunnen ze allemaal een beetje op. Maar zo jong, enige manier hoe je het nu kan bepalen of het gaat om een jong Oh, kom meisje er is zit met meer. bloedanalyse. Die net zit daar. Oh, ja. Die zijn net is uitgekomen. Is ook een nest daar? Nee, die waarschijnlijk zit net hier ergens. Want dan moet je komen uit dat zie. Anders zou je niet zo'n ding hebben, een egg chamber. Zo'n kuiltje. Veel kunnen leggen. Maar ze worden toch dan dichtgegraven? Ja. Hoe kunnen ze nog ademen? Dus, zodra ze uitkomen, hebben ze een air pocket. Een soort van luchtbel. Het worden er steeds meer ook. Go. Oké. Dus kom maar. Het eerste is. Hoe lang denk je dat ze al uit het ei zijn? In ieder geval niet langer dan een week.
zouden ze dood zijn. Ja, dat mag vandaag op de kist. Ja. Maar een klein meer. Kijk, komen meer op. Ja, op ja. de- 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh ja. Die daar. Ja, ze komen allemaal uit. Hè. Ze hele nest. Rohan, kom hier. Rohan, kom hier. Even luisteren. Kinderen, luisteren jullie even naar die meneer. Goed? Zit er rustig. Is dat hier? Als jullie een beetje naar voren schuiven, dan kan ik hierop zitten. Maar die Joni kan doen, Oké. We hebben daar net kleine baby's uit het nest zien komen, dat hebben we meegemaakt. En nu is het tijd om te gaan zien hoe de groenten op het land komen, het strand zelf, om eieren te leggen. Ze leggen hier, de schildpadden, ze leggen eieren hier zo gemiddeld afhankelijk van welke soort het is, tussen de 90 en 120 eieren per keer. En per legseizoen komen ze 5 tot 7 keer om eieren te leggen. En het legseizoen begint van februari tot 1 juli, begin augustus. Daarna ga je geen schildpadden meer zien. In Suriname hebben we 2 stranden waar de zeeschildpadden komen. Dat is momenteel hier, Braamspunt en op Galibi. Beide van de stranden worden geteisterd door landerosie. Dat wil zeggen dat het van zelf wegspoelt. De natuur heeft het gemaakt en de natuur kan het weer terugnemen, als we het zo maar zeggen. En hier op Braamspunt heeft ook een andere rol ingespeeld. Namelijk de afgravingen die we achter de brug hebben gehad in de periode. Als ik verder over de afgraving ga praten, ga ik richting de politiek gaan en dat wil ik niet doen. Dat is niet de bedoeling hier zo. Ik mag jullie wel zeggen dat we het strand hier op dit moment hebben van ongeveer 700 meter. 3,5 jaar geleden was hetzelfde strand 8,5 kilometer lang. Ik heb zelf hier zo op deze strand met de auto gereden. We hebben films, video's. Dezelfde cameraman die momenteel aan het filmen is. Die heeft films gemaakt van Trafier. Hoe we aan het rijden waren. Hoe we aan het openrijden waren met toeristen hier op het strand. Maar helaas, het strand is heel klein geworden. De regels zijn heel streng geworden. Het strand is momenteel bewaakt door jachtopzieners. Zij gaan ook tijdens wanneer we op het strand zullen zijn, ga je zien dat er heren zijn op het strand met wapens in uniform. Dus niet schrikken als ze jachtopzieners. Zij zijn bezig met hun werk. Aan de ene kant zijn ze ook aan het controleren of de toeroperator of de toergids hun werk goed doen. Aan de andere kant zijn ze ook bezig met het beschermen van het strand tegen de stropers. De eieren worden op dit moment niet meer gestroopt. Voorheen laat het wel gebeuren. Ging het wel gebeuren. En toen waren de jachtopzieners niet op het strand aanwezig. Ja? Het legproces van de zeeschildpadden duurt ongeveer 2 uurtjes lang. Het hele legproces. Maar we blijven niet zo lang bij een schildpad. Op het moment dat een schildpad uit het water komt, een geschikte plek zoekt, lichaamskuil aan het graven is, daarna het nest leggen, weer dichtmaken, het schijnnest maken, dat is een valse nest bedoel ik. Daarna weer het water weggaan, het duurt ongeveer 2 uurtjes lang. We blijven niet zo lang bij een schildpad, we gaan pas dicht bij een schildpad wanneer ze aan het leggen is. Op het moment als ze dat eerste ei gedropt heeft in het nest, mogen we dichterbij gaan. Ik maak licht aan, je mag gaan filmen, je mag video's maken, zorg ervoor dat onze fles van het toestel helemaal uitblijft. Wanneer we dichterbij zijn gekomen om te filmen en te kijken, je mag ze niet aanraken, je mag niet erop zitten, je mag ze niet helpen met het dichtmaken of graven. Je mag geen witlicht gebruiken. Witlicht betekent dus je flashlight of je flits van het toestel. Het is zeer schadelijk voor de zeeschildpadden. Vooral je flits. Op het moment dat je gaat flitsen op het strand en de jachtopziener betrapt ons, kunnen ze heel moeilijk doen. Of de toer wordt op dat moment stopgezet voor de groep of voor de persoon zelf die geflitst heeft. Ja?
waarom we geen wetleg mogen gebruiken op het strand? Het is zeer schadelijk voor de zeeschildpadden. Op het moment dat je tijdens het graven of tijdens het leggen gaat flitsen, ga je zien dat die schildpad, is de kans groot dat je zo'n schildpad blind kan maken voor de rest van de leven. Dat willen we niet doen hier zo. Ja, zoals jullie zien, storm hier op Diana strand. Maar we hebben het gehaald. We zijn nu in de boot. Een deel van de groep moet nog komen. Ja, Ja, hoort erbij. dit is het. Regen of geen regen? Het toer moet goed Ja. aflopen. Klopt. Ja. Goed en veilig en leuk. Lolling dan, lekker kita. Kijk, Ol. Ini kan emang dua pos juga. Dua. Wow. Ik heb broek, helemaal nat. Aquaman! Ja. Straks als alle gasten er zijn, gaan we starten en terug richting Leonsberg. Mari, doe toch? Look, kijk hier. Aquaman! Zo, iedereen naar binnen, hè? Ik heb iedereen binnen hier, hè? De groep is compleet. Kami bos tiny hang mag-restart, kami coba sama Namin tayo hang mag-jagosok, snorkeling, hey? Siya di sa matrasya so, di Sierra matrasya so. Di Sierra. Kaya magkaroon dito sa business phone, sa tidar, ay snorkeling. So, sa may snorko, may snorko mo tayo, man. Mimus sa paano yung stream ko si Dayus sa paano yung stream. At if you paano stream ko, may Dayus snorko may mas stream. Kami do, o magpupugin. Kami harap di lagi. May skaki. Direct kami Vicky. Direct, kami Vicky. Direct. Awat ang korwatog. Umupop the airpods. Masuk lah kau kan? So, Pak angker bu. Amar nih mau jalan. Itu sa Andre experience.